Dag 3 op Pukkelpop en JFJ heeft hier daar straks als tweede gespeeld in de Wat Belief. Jonas, hoe is het geweest? Wat blieft? Hoe is het geweest? Goed, dat was te gek. Niet moeten openen, dat is toch wel plezant eigenlijk. Dat is zo toch iets belangrijker, precies. Die indruk had ik toch. En het volk was ook wel zo van, ja, dat is legit als je als tweede bent. Ik was mega zenuwachtig. En er was veel volk en ik had iets van, ja, doe maar mee. Hè. Als ik zenuwachtig ben, jij waarschijnlijk ook. Nee, wacht. Ik ga het anders zeggen. Ik stond er en ik had zoiets van, oh ja, shit, ik moet iets doen met mijn energie. En dat ging dan in Prince-style showmanship. En dat was wel nice. En ik denk dat mensen dat wel geapprecieerd hebben. En toen hadden wij zoiets van, oh, nice, te gek. Iedereen vindt het goed. En dan begint hij automatisch beter te spelen. Dus het was zo'n een climax van awesomeheid. Maar wel gewoon heel veel volk dat we kenden. Ja, dat is wel heel, heel gezellig. En die komen dan achteraf ik zo zeggen, hey, ik is chic. En ja, je hebt geen fouten gespeeld. Ik zeg, ja, dat klopt. Dank u. Zo. Nu, eigenlijk hadden jullie hier in 2011 al moeten staan. Dat is door de welbekende reden niet doorgegaan. Jullie hebben dan nog 2 jaar moeten wachten. Maar het was het wel waard. 2 jaar wachten. Ja, zeker. Ik denk dat we nu ook veel beter hebben gespeeld dan we toen hadden kunnen spelen, in het beste geval. Dus iedereen blij zeker. Ik kwam Apple tegen na het optreden en zei van, goed geboekt van mij. Dus, yay! Ja, nee, ik bedoel,